Lekker gemaakt. Lekker dan. Hoe ver kan je zien? Hoe ver van je? I kan het niet. Oké. Ik kan het einde zien. Assalamualaikum bro. Hierdie gaat hier onder hierdie skap. Nou, wil ik het wel niet doen. Hoe is dit 'n dam? Maar kyk, dis die einde daar aan die kant. Ja, dit is voor de einde. Is dit die einde of gaan we met? Nee, maar